of de GoodWe omvormer zelf geïnstalleerd en ingesteld is of door een installatiebedrijf. Ongetwijfeld is het wachtwoord nog steeds hetzelfde en staat gewoon in de documentatie. Hoe gaan we dat veranderen? Niet zo moeilijk. We gaan naar de laptop of de smartphone en we klikken op het signaalteken van de verbindingen. Dan zien we natuurlijk de verbinding waar we zelf zijn. Ik heb het een en ander wat onduidelijker gemaakt. En ik zie hier staan een Solar Wifi en ik zie hier nog een Solar Wifi. Dat klopt, want ik heb 2 omvormers. Er zou er ook nog een van de buren bij kunnen staan, maar in dit geval dus niet. De laatste 4 cijfers van dat Solar Wifi komt overeen met de 4 cijfers van het serienummer van de omvormer. Dus het is te zien welke verbinding bij welke omvormer hoort. Daar klik je op als we deze bijvoorbeeld willen veranderen. En dan verbreken we dus daarmee de verbinding met de huidige internetverbinding. En we gaan dan eigenlijk inloggen op de wifi-verbinding. In dit geval hebben we hierop geklikt. En we klikken hier dus op verbinding maken. En er wordt soms om een wachtwoord gevraagd. En dat is toevallig natuurlijk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vandaar dat het dus zo makkelijk te raden is. Wat we dus willen veranderen. We willen die cijfers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gaan veranderen. Dus we klikken op verbinding maken. En na een tijdje, dat kan best wel eventjes duren, zien we dus dat er een verbinding is gemaakt. Vervolgens gaan we hier intypen, in mijn geval 10.10.100.253. En ik zeg erbij in mijn geval, want het serienummer begint met een 9. Begint het serienummer met een 1, dan moet je dus 10.10.100.154 doen. Dus niet 153, maar 154. Daar zit dus een klein verschil. Maar in mijn geval was het gewoon met een 9, dus 153. Nou, dan geef je enter. En dit is gewoon in de browser. En dan wordt er weer gevraagd om je aan te melden. En ook dit is weer makkelijk te raden en staat gewoon in de documentatie. De gebruikersnaam is admin en het wachtwoord is ook admin. Dus in beide gevallen admin en we klikken op aanmelden en dan zijn we erin. Wij zijn hiermee dus ingelogd in de omvormer. Ik heb er wat dingen onduidelijk gemaakt, maar we zien hier dus gewoon de betreffende wifi verbinding dan staan. Dat adres waar we net naartoe gegaan zijn, dus dat kan dus 253 of 254 zijn. Nou, de rest is allemaal niet zo heel relevant. En we gaan hier naar Advanced. Daar klikken we op. En zodra we Advanced zijn, dan zien we hier het betreffende wachtwoord, het password, wat we willen veranderen. Dus daar kan je wat anders van maken. En schrijf dat goed op natuurlijk. Dan is het eigenlijk klikken op Save. Save. En dan vervolgens komen we hierin. En dan zegt hij, ja, het is allemaal goed gegaan, maar pas nadat je restart hebt. Nou, een andere mogelijkheid is er ook niet, want je kan alleen terug of restarten. Misschien moet je nog even terug om toch zeker te weten dat je dat wachtwoord hebt opgeschreven. Maar heb je dat wachtwoord niet, kan je altijd nog een reset doen op de omvormer zelf. Dus niet altijd paniek wat dat betreft. We klikken hier op restart. En dan krijgen we dat het succesvol is gegaan. Nou, dat was eigenlijk alles. Moet je alleen nog weer terug naar de wifi-verbinding hier. Want ja, je ziet, je hebt geen internettoegang. Dus je klikt daar weer op. En je maakt weer verbinding met, wat je ziet, je hebt deze verbinding. Je maakt weer verbinding met waar je altijd normaal verbinding mee hebt. Daar klik je op. En we klikken weer op verbinding maken. En ja, de normale verbinding die je altijd hebt, die is er weer. En je wachtwoord is gewijzigd. Vond je het interessant? Heb je nog vragen? Zet het hieronder. Duimpje.
en eventueel subscribe. Tot een volgende keer.